Awejara Sonches 2 de novembro, a Câmara de Representantes ng Novo, ou seja, membro da Tweede Kamer, a queda instalado. Depois de o presidente de Câmara, Martin Bosma, e outros 149 membros dan a juramentar of a afirmar e permitir. Pouco depois, com ela juramentar como vocero de relação de reino da Câmara de Representantes ng Tweede Kamer, nós a conversar com Heira Dijk, com raiz ng curaçoleño e surnameño, e está representar geração nova que está buscando conexão mais grande, visível e inclusivo dentro do reino. Het woord is aan de griffier. Hira Dijk. Gefeliciteerd. Dankjewel, Masha, dankie. Je bent beëdigd. Ja. Hoe voelde dat moment voor jou? Oh, ik was zo zenuwachtig. Nou, je hebt niet door dat je zo zenuwachtig bent, maar het is gewoon een spannende dag. En als je daar zit in die volle zaal met al die mensen met bossen bloemen, oh, het is heel bijzonder. Het is je eerste keer, hè? Ja. Heb je ooit verwacht dat het zo snel zou gaan gebeuren? 3 jaar terug was je voor de gemeenteraadverkiezingen van Delft gegaan. Ja. Zat je daar ook in de gemeenteraad? En ineens zit je hier in deze Tweede Kamer. Nee, had ik niet verwacht. Hè. Dus ik heb me toen voor de gemeente opgegeven. En dat je nu al hier in de Tweede Kamer, nou dat is echt een enorme eer. Je wordt nu voorlichter Koninkrijksrelaties. Wat betekent dit functie voor jou persoonlijk? Nou, voor mij heeft dit eigenlijk een diepere betekenis. Omdat mijn mama van Curaçao kwam. Mijn moeder is plotseling overleden tijdens de verkiezingscampagne in 26 augustus. Dus dat is echt nog best wel kort geleden. En sindsdien ben ik heel erg op zoek naar mijn roots, waar ik vandaan kwam. En ik heb het altijd wel gezegd, maar nu durf ik het nog meer te zeggen. Ik ben Judy Curaçao. En het voelt eigenlijk heel erg goed en een enorme eer om alle eilanden te vertegenwoordigen. Wat zijn volgens jou de grootste uitdagingen binnen de relatie tussen Nederland en het Caribisch deel van het Koninkrijk? Nou, ik moet me nog heel erg inlezen, maar wat ik nu wel heel erg graag zou willen is dat de bewoners van de eilanden zich ook meer gehoord voelen. Dat je meer de samenwerking op kan zoeken, zodat je ook echt voelt, nou, we horen er gewoon bij. Ja, dat zou ik wel heel erg fijn vinden als ik dat gevoel naar voren weet te krijgen. En hoe hoop je het verschil te maken in hoe het Caribisch gebied wordt gezien en begrepen hier in Den Haag? Nou, sowieso ga ik Papiaments leren. Want nou ja, dat heeft een stukje geschiedenis. Mijn vader komt uit Suriname, de ouders van mama ook. En dan is zijn moedertaal is Nederlands, dus ik heb nooit Papiaments gehoord. Dat ga ik leren. Dat maar je begrijpt het wel een beetje, toch? Kiki. Ja. Of een pokkenpok. Ja, maar ik bedoel, je hebt affiniteit daarmee. Ja, zeker, want ik ben zeker dat je het wel eerder gehoord hebt. Ja, en ja. dat je mensen om je heen hebt die het praten. Dus je Ja, begrijpt zeker. het wel, meer dan je zelf denkt. Ja, maar ik wil het ook perfectioneren. Precies. En voor mij is het belangrijk, want het begint bij de taal, dat je elkaar beter leert begrijpen. Hè, en ook de cultuur zo leert begrijpen. En wat ik nu al merk, hè, dus toen het bekend was dat ik koninkrijkrelaties ging doen, mensen weten met z'n vinden. Je door het dak? Ja, zeker. Nou, ik had het niet verwacht, hè? Ik had het heel erg gehoopt, ja. Maar ik heb heel hard, ik zei nog tegen Jan Paternot, want die belde me op. Nou, ik ga toch weer heel hard gillen. Dus ik was heel blij, ja. En hoe gaan je kinderen hiermee om? Nou, mijn kinderen zijn super trots. Hè? Dus die weten ook dat ik mama heel erg mis. Hun oma heel erg mis. Toen nog voor de verkiezingen. Hoe oud zijn ze? 7, mijn zoon is 7 en mijn dochter is 12. Toen heeft mijn zoon van 7 in de klas gezegd, je kan op mijn moeder stemmen. En daarna op het schoolplein, ja nee, dus die zijn heel trots. Welke rol zie je voor jezelf in het versterken van wederzijdse begrippen tussen de eilanden en Nederland? Nou, ik wil gewoon een luisterend oor zijn. Hè? Dus ik wil eerst begrijpen, wat mis je, wat kan ik voor je betekenen? Nou, wat ik zei, ik krijg gewoon mailtjes en gewoon mensen die me weten te vinden. Zelfs, ik was heel erg blij en aangenaam verrast dat ik een mail mocht ontvangen van de minister-president van Aruba. Zo. Ja, om me te feliciteren. Dus ik dacht, nou ja, weet je, als ik één ding goed kan is luisteren, netwerken en het goed vertalen naar
nou ja, wat we hier kunnen betekenen in Nederland. Wat zou je jonge vrouwen van kleur mee willen geven die twijfelen of er ruimte voor hen is in de politiek of ambtelijke wereld? Ik zou gewoon zeggen, geef je in ieder geval op en meld je aan, want anders ben je niet zichtbaar. En nou ja, eigenlijk doe ik bij alles wat ik doe, denk ik ook gewoon, ik probeer het gewoon. Ik doe het gewoon en als het niet lukt, dan heb ik het geprobeerd. En ik zou ze dat willen aanraden. Je bent docent geweest. Ja, Dat zit altijd sinds in je hart. maandag. Hè, dus ja. Ja, dat zal altijd in je hart Ja. blijven. Jongeren tegenwoordig zijn niet zo geïnteresseerd meer in de politiek en alles wat er omheen gebeurt. Ja. Wat denk je dat er gedaan kan worden? Want ik denk dat dat wel een gevaar is voor de politiek. Want als de toekomst, want de jongeren zijn de toekomst van de landen. Als zij niet geïnteresseerd zijn, hoe gaan jullie als politici, jij hebt nu ook een rol, dat vervullen, dat jongeren zich meer betrokken en meer gehoord voelen in de politiek? Ja, dat is een mooie vraag. Ik denk dat als je ziet dat iemand, nou ja, dus doe het laagdrempelig, zoals ik het ook voor de klas deed. Dan vertelde ik zit in de politiek. En eigenlijk vonden ze dat allemaal best wel interessant en wilden ze juist die discussie aangaan of het gesprek voeren. En meer die gelegenheid geven, zodat je nou ja, de jongeren ook kan vertellen waar zij mee zitten. En dat je dus weer gaat luisteren, nou, waar kan ik je bij helpen? Dus wat ik heb gemerkt voor de klas is dat ze toch redelijk geïnteresseerd zijn. Wat hoop je over 4 jaar te bereiken? Misschien is dat nog pril, is dat nog te vroeg, maar misschien heb je wel een idee dat je binnen nu met ermee komt. Ja, nou, iets concreets kan ik niet beloven, maar wat ik wel hoop is dat je je echt, wat ik net al zei, dat je je verbonden voelt. Dat je denkt, oh ja, er wordt niet over ons gepraat, hè, over de eilanden, maar met ons. En daar zou ik al heel erg blij mee zijn als ik dat gevoel naar voren kan krijgen. Wie zijn jouw rolmodellen binnen en buiten de politiek? Nou, dat was mama. En eigenlijk is mijn moeder dat nog steeds. Hè. Mijn moeder heeft altijd gewerkt, heeft altijd gezegd. Hè, en eigenlijk komt dat ook van mijn oma. Hè, je diploma is je man. Zorg dat je onafhankelijk bent. Kies je eigen pad. En ga daar gewoon voor. En wat ik dan nu merk, hè, nu mijn moeder er niet meer is, heb ik ineens een heleboel rolmodellen om me heen. Of het nou haar vriendinnen zijn, of mijn tante, of nou ja, mijn vader en mijn broer die zo meeleven, mijn kinderen. Ja, eigenlijk gewoon merk ik dat ik heel erg gedragen word door heel veel lieve mensen. En zo heb ik dat meer ingekleed. Als je moeder vandaag aanwezig had meegekeken, wat denk je dat ze had gezegd? Oh, ik ben zo trots op jouw meid. Ja, alleen maar dat ze dat had gezegd. Ik ben trots en ik hou van jou. En ga ervoor, meid, je kan het. Ik wil u nog even vragen om naar voren te komen, want we maken een mooie groepsfoto onder het motto hier lachten ze nog. En komt u naar voren hier voor de groepsfoto. Como un di poco parlamentario con antecedente caribense, Hera Dijk ta carga no solamente en responsabilidad, pero también visibilidad para Hopi. Nos que desee Hopi éxito y fuerza den el reto novo aquí, den seno di Tweede Kamer, na beneficio para conectar gente reino. Amita Goria Kamal. Ten un próximo ocasión.